Hebt gij nimmer gehoord van het ruwe kruis, waar Jezus leed en stierf, waar uw schuld betaald werd en onze Heer een vrijbrief voor u verwief. Hij stortte zijn bloed ginds op Golgotha, zijn hart werd gebroken door smart. Hij stierf niet slechts door de nagelwonden, maar aan het gebroken hart. Hebt gij nimmer gehoord van de doornenkroon, gedragen fier en koen, van zijn wee, o Vader, vergeef het hun, zij weten niet wat ze doen. Hebt gij nimmer gehoord hoe de moordenaar bad tot Jezus aan het kruis, mijn ziel met Jezus ten hemel voer naar het zalig Vaderhuis. Hebt gij nimmer vernomen zijn laatste woord, vol majesteit en kracht, toen hij Satans macht overwon en juichte, het is volbracht.